Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij deze speciale editie van Extra Journaal. U ziet het op de achtergrond. We zijn bij de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. En daar is vanochtend de eerste munt omgewisseld. Dus daarmee is de Caribische gulden officieel nu aan ons betalingsverkeer toegevoegd. Daar hebben we het dadelijk allemaal over. Maar het nieuws is dat er daadwerkelijk een nieuwe munt is. Dat de omwisseling voorspoedig ging. Dat minister van Financiën Javier Silvania alle biljetten die we kennen, dus de oude guldens, omwisselde in alle nieuwe biljetten van de Caribische gulden. En dat daarmee omwisselen is gestart, dat vanaf nu het een betaalmiddel is, maar dat het pas vanaf morgen in de circulatie wordt gebracht. Let ook op dat het digitale betalingsverkeer vanavond even plat ligt tot morgen. Hou daar rekening mee en op die manier komen we tot een goede nieuwe introductie van de Caribische gulden. Daarover later meer in deze uitzending. Ik wilde met u ook nog spreken over het andere nieuws van vandaag. En dat is het nieuws dat het CFT een ultimatum stelt aan minister Silvania. Onlangs heeft het College Financieel Toezicht een brief gestuurd aan de demissionaire minister van Financiën Silvania als reactie op de begroting van 2025 van het land Curaçao. Onder meer vraagt het CFT om Silvania voor 1 april te laten reageren op een aantal punten. Onder meer gaat het over de situatie rond het ziekenhuis. Want de financiële consequenties van de aangepaste oplossing voor het CMC moet in de begroting worden opgenomen. Ook de BASI-premies moeten daarin worden opgenomen. Dus ze vragen hem zo snel mogelijk daar iets over te melden. Officieel natuurlijk in een brief aan het CFT. Het volgende bericht gaat over president Donald Trump. Volgens Donald Trump, de Amerikaanse president, moet Global Oil Venezuela verlaten. Dat heeft Trump gezegd en daarmee komt er een einde aan de activiteiten van het bedrijf dat ook op Curaçao werkzaam is. Want zoals bekend heeft Global Oil Management sinds vorig jaar een deel van de Isla-raffinaderij in gebruik genomen voor de ontwikkeling van asfaltproductie en exportcentrale. Wat de gevolgen zijn van het besluit van Donald Trump voor Curaçao is nog niet bekend. Dan stilte rond het formatieproces, want er is een nieuwe regering, dat weten we allemaal. 13 zetels heeft de MFK gehaald, maar er moet ook een officieel formatieproces plaatsvinden. En daarover blijft het nogal stil. We weten niet wie de formateur is, of dat voormalig premier of demissionair premier Kilmar Pekpisas dat is, of bijvoorbeeld Chester Peterson. Iedereen is in afwachting, maar er lijkt veel aan de gang, alleen wordt het nog niet officieel gecommuniceerd. Volgende bericht gaat over een schietpartij bij Libu. Daar zijn 47 hulzen gevonden. Waarschijnlijk van een automatisch geweer is er geschoten. De politie heeft de zaak in onderzoek. Het is natuurlijk een hele ernstige zaak. Gelukkig is er niemand gewond geraakt. Maar de situatie is wel dermate ernstig dat de politie met heel veel mensen op de plaats onderzoek heeft gedaan. Getuigen probeert te horen om erachter te komen wie deze schoten heeft gelost. Overlast van koeien in Fuik, ja, het is een totaal ander onderwerp en voor veel mensen misschien iets om een beetje om te lachen, maar het is wel zeker een ernstig onderwerp voor de mensen in Fuik, waarbij koeien loslopen en in de tuinen van mensen al het groen opeten. Dat zorgt voor overlast en er is ook gevraagd aan de politie om daar tegen op te treden. Tot nu toe zijn de bewoners niet blij met de wijze waarop op hun klachten is gereageerd. Truck uit de bocht gevlogen. Nu hebben we het over Bonaire, want daar is dit weekend een truck van Cour Oil uit de bocht gevlogen. De truck zat helemaal vol en de schade was enorm, zo moet ik het zeggen natuurlijk, want de truck was uit de bocht gevlogen. De chauffeur is gelukkig niet ernstig gewond geraakt, maar er is wel heel veel diesel uit de truck gelekt en dat zorgt natuurlijk weer voor milieuoverlast. Hoe zich dit ongeluk heeft kunnen plaatsvinden, dat wordt nog onderzocht. En ook is er direct een discussie aan de gang over waar het beste alle brandstof kan worden opgeslagen op Bonaire, zodat je minder verkeer hebt. We gaan even over naar een break en zijn zo bij u terug.
Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. En zoals aangekondigd, we zijn in de centrale bank. Het is de introductie van de nieuwe munt. De Caribische gulden werd vandaag voor het eerst omgewisseld. Dat is een bijzonder moment met verschillende bijzondere activiteiten. En we gaan eerst kijken naar de officiële presentatie en ook naar het moment dat minister Javier Silvania daadwerkelijk het geld heeft omgewisseld. En daarmee krijgen we op Curaçao de komende tijd meer en meer mooi geld in onze portemonnee. Vandaag schrijven we samen geschiedenis. Een hoofdstuk dat 73 jaar geleden begon met de introductie van de Nederlands-Antilliaanse gulden, maar die komt vandaag tot zijn einde en maakt plaats voor iets nieuws, iets van ons. Met trots presenteer ik u de Caribische gulden, onze nieuwe munteenheid. Vanaf vandaag is de Caribische gulden wettig betaalmiddel in zowel Curaçao als Sint Maarten. En over 3 maanden nemen we officieel en definitief afscheid van de NAF. Maar vandaag is het moment om stil te staan. Stil te staan bij wat we samen hebben bereikt. Bij het vertrouwen dat we met elkaar hebben opgebouwd. Want de Caribische gulden is meer dan alleen een betaalmiddel. Het is een symbool van vertrouwen in onze economie, in onze instituties, maar bovenal in elkaar. Vertrouwen dat we samen koers kunnen zetten richting een toekomst waarin stabiliteit, inclusie en duurzame groei centraal staan. De weg naar vandaag was lang en intensief. In de afgelopen 6 jaar hebben we met toewijding gewerkt aan de ontwikkeling van een nieuwe munteenheid. Veilig, modern en herkenbaar, geworteld in onze cultuur en identiteit en ontworpen volgens de hoogste internationale veiligheidsnormen. Wij brengen vandaag een heel mooie munteenheid in omloop en de wereld kijkt mee. Wat de munten betreft behoren Curaçao en Sint Maarten nu al tot de 3 finalisten voor de Excellency in Currency Awards in de category of Best New Coin, welke in juni wordt uitgereikt door IACA, International Association of Currency Affairs.
En we zijn ervan overtuigd dat we met de bankbiljetten in 2026 ook een prijs in de wacht zullen slepen. Maar eerst gaan we een ander bijzonder moment beleven. Straks vindt hier, het is voor jullie wel een beetje moeilijk te zien, maar hier vindt het, de eerste officiële omwisseling plaats van de NAF naar de CG. En het is mij een eer om daartoe de heer Javier Silvania, minister van Financiën, uit te nodigen. Met deze handeling brengen we de allereerste Caribische gulden symbolisch en officieel in omloop. Veel blije gezichten, veel mensen zijn blij. De omwisseling van de Caribische gulden en daarmee de introductie van de Caribische gulden is daarmee een feit. En daarmee sluiten we deze aflevering van Access Journaal af. U bent op de hoogte gesteld en we blijven het allemaal volgen hoe het zich allemaal verder gaat ontwikkelen. Maar in ieder geval is de introductie zonder problemen verlopen. Tot ziens, tot morgen. Dag.